middernacht. Het is een schoene dag. Wie had dat gedacht? De tiende schrie, de skiën terug. Het wordt weer vol. Kijk wat dan nu lukt. En twee, ik weet het niet meer. 3, 4, hoe bleef nu het weer? 5, 6, en dan komt de rest. 7, 8, gaat nu niet de kracht. Dus zit bij Karel in de nek. Huppie lukt altijd vergek. Marie op de tafelzoon. Dus nu weer een tijd voor ons te gaan. Ja, die punt weer op de mond. Harry hoort niet aan op balkon. Zet nu maar alles aan de kant. Dadelijk lukt het heel uit de hand. Skihutalarm, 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 skihutalarm. Geen kans meer. Vertellen voor twee. In een rij loopt. De skiën doet. Maar dat is geen weer. Dat hebben we weer nu weer. Kom weer de skiën in. En dan houden we weer pin. En 2, ik weet het niet meer. 3, 4, hoe bleef nu het weer? 5, 6, en dan komt de rest. 7, 8, gaat nu niet de kracht. Dus zit bij Karel in de nek. Huppie lukt altijd vergek. Marie op de tafelzoon. Dus nu weer een tijd voor